Hoi allemaal, welkom bij deze video. We zijn weer bij... Oh, ik kan mijn scherm niet bewegen. We zijn weer... even mijn zin afmaken. We zijn weer bij de familie Vogel. En ik kan mijn scherm niet bewegen. Even... Oh ja, hij doet het weer. Dus we doen weer de familie Vogel. En Sarah die is nog op school. Dus laten we maar starten. Tring! De bel gaat. Jullie zijn uit. Eindelijk. Oké. Leg jullie boeken maar op de tafel. Wie wil ze even ophalen? Dat doe ik wel. Oké. Zo. Hey, boek ga uit het hand. Ja, goed zo. Oké. Zo. Zo. Hey. Boekje dicht. Hey. Zo. Oké. Daar, de boekjes. Zo. Oh, niet daar. En dan daar weer een. Zo, ik ben klaar. Nou, dan zie ik jullie morgen weer. Oh nee, wacht. Morgen is het weekend. Dus tot volgende week. Tot de volgende week. Even daarheen. Oh ja. Zo. Heb ik als enigste een tas mee? Denk het. Oké. Gek. Nou, ik ga. Deze gingen ook even weg, maar... Zo, ik heb het weer even goed gemaakt. Ik had het even dit gedaan. Ja, dan gaan we nu maar naar huis. Waarom heeft hij handdoeken en die 2 paarden? Ach ja. Die ruim ik zo wel even op. Zo. Naar huis. Zo, we zijn weer thuis. Oh, pak jij deze even? Ja. Dat zal Sarah wel zijn. Hoi pap. Oh hey. Kom maar binnen. Zo. Even kijken, zal ik mijn spullen op mijn kamer leggen? Ja, mijn tas en zo. Ja, doe dat maar. Oké. Hoi Coco. Oh. Ik wou jullie even laten zien wat hier in de kluis zat. Goud natuurlijk. En geld. We zijn heel rijk. Maar zijn geen koningin of koning. En prins en prinses. Dat zijn ze niet. Ik heb een beetje juk.
Wat is dit? Oeh. Hatjing, hatjang. Hatjang, hatjang. Even een andere kleur. Hatjing, hatjang. Even de normale. Vergeet ook zeker niet te abonneren en te liken. Dankjewel. Als je het al hebt gedaan, dan is het extra fijn. En als ik de 40 abonnees haal, dan gaan we een speciale video maken. Jullie mogen bepalen of het Roblox of Toca Boca dan wordt. Zo. Ja, ik ruim ook weer de vaatwasser. Bro, die telefoon. Dicht. Goed zo. Oh ja, dan moest ik nog even laten zien. Even kijken. Zo. Hier dit. En dan plus leg ik. Wacht, deze kan dan hier. En dan leg ik mijn A plus daar. En de posten ook daar. Even dicht. Als dat kan. Nee. Zo, nu kan ik mijn clipje indoen. Ik heb het best warm in deze kleren. Het is ook lekker zonnig. En doe deze wel aan. En dan... mooi. Nee. Ik doe dan deze haarband. En de vaatwasser nog even uitruimen. Oh. Ah. Wat onhandig weer. Zo. Daarheen in de kast. Zo. Zo. Dan ga ik weer naar beneden. Oh. Zo, dan ben ik weer beneden. Zo. Ik heb ook... Hé, in één keer heb je de andere kleren aan. Ja, ik had het heel warm. Dus ik deed even korte mouwen aan. Oh. Oh. Hatjik, hatjik. Hop, hop. Ja. Ik heb ook de vaatwas uitgeruimd. Oh, dat had niet gehoeven, maar dankjewel. Ik ga even douchen. Ik zit helemaal onder zweet. Zo. Kijken. Waar is de tandpasta? Oh, die zit daarin. Zo. Zullen we hem maar even op bed leggen? In zijn mandje bedoel ik. Mandje. Coco heeft een mandje. Ik bedoel in zijn mini bedje. In het ledikant. Zo. Gaan we slapen. Zo.
Hij slaapt. Zullen we even tv kijken? Ja. Wat is er vandaag op het nieuws? Oh, die woordenspellingen. P voor ham. Zelfs ik weet het. Ja, ik ook. Het is hamburger. En niet ham. Even kijken weer op de tv. Wat is? Kijken. Oké. Bupper of zo. Ach ja. Zo, lekker getoucht. Ik ben klaar. Oh, ik dacht, de volgende kant. Ik ben klaar. Oh, weer die foute meneer. Ik bedoel die slechte. Ja, weer die is ene slechte. Kom er gewoon tussen. Oké. Als jullie het zeggen. Zo. Hé broertje. Ik bedoel, hé broer. Wat is er? Wat is er? Zullen we een prank uithalen? Ja. Maar bij wie? Oh ja, dat is de vraag. Even denken. Denk voor het nep. Denk hun even. Oh. Coco. Luca. Die is te jong. Ja, oké. Gaat hij sowieso huilen en krijgt straf. Kom, leg even de spullen weg. Oké. Oh. Zo. Erin. Sorry als jullie mijn hond horen blaffen. Zo. Die ook. Zo. Denk. Bij zus. Ja. Dat is een goeie. Oké. Maar wat voor prank? Ja, dat is de grote vraag. De grote vraag. Oh. Misschien. Even denken. Misschien. Ik weet wat. Wat dan? Dat we een paar... Wacht. Kunnen we bij mama, papa en zus doen? Want dan kunnen we een paar spullen verstoppen. Ja. Oké. Dan zeggen we dat we boven gaan spelen met onze collega's. Oké. En verder dan bedenken we het boven nog wel. Oké. Mam, pap, mogen we boven spelen? Tuurlijk, we gaan met onze knuffeltjes spelen. Oké. Zo. Zo. Welke kleur vinden jullie het leukste? Van, niet de regenboog, maar van paars, blauw, groen, geel, rood of zwart of wit. Bedenk het voor jezelf. Het is je eigen keuze. Oei. Camera of petje? Nee, dat is geen vraag. Ik deed gewoon maar wat doms. Of stoms. Veer of een veer.
Zullen we dan ook wat eten pakken? Ja. Wat zullen we pakken? Iets uit de koelkast. Nee, toch niet. Ja, ik heb eigenlijk ook geen honger. Ja, oké. Eerst bij mama en papa. Hoort deze niet op de badkamer te staan? Denk het wel. Wat is dit? Wacht, er zit wat in. Wat is dit? Doe eens op. Echt lelijk, hè? Dit is meer voor mama en zus. Een ochtendroutine. Ja, echt, hè. Oké, pyjama's verstoppen. Ja, wat een... Dan moeten wij ook in pyjama. Maar wij hebben meerdere pyjama's. Ik niet. Ik heb alleen deze. Dit lijkt ook op een pyjama. Dan doe je die maar aan. Zo. Maar waar gaan we het verstoppen? I don't know. Even kijken bij mijn kleren. Welke is mijn pyjama? Oh, deze. Oké. Onze pyjama's zijn er al. Doink. En doink. Oh, ik heb natuurlijk ook nog een andere stapel. Ach ja, boeien. Deze lijkt het meeste op een pyjama. Met deze twee ook. Dan doen we deze twee ook weg. Ja. Zo. Waar leggen we het neer? Ik weet het niet. Ik bedenk dat wel. Dan ga ik de kleren pakken. Huh? Oh. Oké. Ik pak de kleren. Oké, ik bedenk met je mee. Even kijken, wacht wel even. Ik weet wat. We kunnen ze in de barbecue leggen, maar dan zonder dat die aanstaat. Yes, dat is top. Oké, we gaan de kleren pakken. Zo, kom. Wat als ze in één keer aangaan? Ja, nou, dan leggen we onze pyjama's ergens anders neer. En dan de... Oh, ik wil papa's pyjama niet aan. Al helemaal niet van zus. Zo. En onze... die kunnen we achter de pistolen neerleggen. Ja, oké, dat is goed. Dat die niet uitsteken. Zo. Ervoor. Waar is die? Oh, daar. Zo. Oké, topplan. We gaan weer naar beneden. Ondertussen boven bij de barbecue. Voor het nep zat hij dicht. Hoe het afloopt, zie je in de volgende. Doei!